Ja, het gaat nu wel snel beginnen. Maar ook wel leuk, want we hebben hard getraind deze zomer. Dus het mag ook wel gewoon weer beginnen natuurlijk. Vanaf juli staan we denk ik al op het ijs. Dus, half juni. Ja, half juni echt al de hele zomer. Dus ja, we zijn het ook eigenlijk een beetje gewend dat we nu eigenlijk elke week schaatsen. Dus dat is wel een beetje anders dan andere jaren inderdaad. Maar het is wel lekker. Nou, ik denk wel dat zoals vandaag hebben we dan stadjes gedaan. Ik denk dat de beste manier om stadjes te oefenen, je kan dat op het droge doen. Maar uiteindelijk is dat op het ijs toch makkelijker na te bootsen. Wat je in de wedstrijd ook doet, dan dat je dat op schoenen doet. Ja. Maar het is wel anders dan anders en dat maakt het ook wel een beetje spannend. In die zin zijn we nog wel gewoon zomertrainingen ja. Weken aan het draaien. Het voelt nog wel echt als zomer, ja. Zeg maar. Het is niet van, oh, ik ben nu al schaatsmoe, zeg maar. Dan nog niet, want straks ga je die wedstrijden in en dan wordt het wel echt wel weer anders. Zeker. Dus, en het geeft ook ruimte om nieuwe dingen te proberen, materiaal. Ik ben dan zelf nu met de downstart bezig. Ja, je hebt gewoon net even wat meer tijd om dat soort dingen er toch even in te slijpen. Ja, je hebt gewoon wat meer tijd om daarin even uit de bocht te vliegen af en toe. Je kan wat meer risico's nemen, zeg maar, waarin je misschien anders wat terughoudender zou zijn geweest. Ja, straks normaal gesproken zou je nu weer het ijs op gaan en dan is het oh weer een startje doen, kijken hoe dat gaat. En nu is dat al, oh dat hebben we eigenlijk al de hele tijd een beetje gedaan. Dus dan is dat ook wel weer minder spannend, zeg maar. Dus dat is ook wel weer, het heeft ook wel echt voordelen. Je begint nu een beetje over na te denken, de route uit te stippelen. Welke wedstrijden wil ik rijden in aanloop naar de World Cup kwalificaties. Dus daar ga je nu wel over nadenken. En dat is de ene route, loopt ook anders dan de andere route voor de mensen bij ons in de ploeg. Maar ja, waarin dat eerst nog heel ver weg leek, is dat nu toch heel dichtbij. Voordat je wel realiseert dat het heel dichtbij is. Plus dat het weer nu ook een beetje om lijkt te slaan. Ja. Dus, winter is coming. Ja, winter is coming. Ja.